Hallo, ik ben Malika. Ik volg tweede kans onderwijs richting secretariaat taal. Ik ben Christophe Beusart en ik volg afdeling blauw. Ik ben Kaartje de Klerk en ik volg de cursus foto- en videomontage. Ik ben Wim de Smet en ik volg de lerarenopleiding. Ik ben Annie Houtmeijers en ik volg de opleiding brood, banket, chocolade en ijsbereiding. Ik ben de kaartstekker Burger en volg opleiding vrachtwagenchauffeur. Ik ben Messelier Beatrice en ik volg het eerste jaar kleding. Welkom in CVO Vivo. CVO Vivo is een centrum voor volwassenenonderwijs in Kortrijk dat ondertussen al meer dan 100 jaar bestaat. Jaarlijks behandelt het centrum meer dan 7000 inschrijvingen. Daarmee is Vivo een van de grootste centra voor volwassenenonderwijs in West-Vlaanderen. De organisatie telt 5 grote pijlers. De lerarenopleiding, het technisch hoger onderwijs, de nijverheidsopleidingen, de informatica-opleidingen en het tweede kansonderwijs. De lerarenopleiding is een pedagogisch-didactische opleiding die leidt tot het diploma van leraar voor secundair onderwijs, volwassenenonderwijs en hoger onderwijs. Je volgt er een modulair opleidingstraject binnen een heel flexibele structuur. Er zijn lessen overdag, 's avonds en in het weekend. Via gecombineerd onderwijs worden momenten van contactonderwijs afgewisseld met afstandsonderwijs. Een heel sterke troef van de lerarenopleiding is het praktijkgerichte karakter ervan. Sta je al in het onderwijs, dan kan je kiezen voor een LIO-baan, een leraar in opleiding, of geef je training aan volwassenen buiten het onderwijs, dan kan je kiezen voor de opleiding Opleiders van Volwassenen. In beide opleidingen staat werkplek leren centraal. Voor het technisch hoger onderwijs kan je in Vivo terecht voor 3 afstudierichtingen. Elektronica, mechanica en elektromechanica. In de nijverheidsopleidingen vind je de opleidingen lassen, houtbewerking, autotechniek, koetswerkhersteller, vrachtwagenchauffeur, woningdecoratie en bouw. Binnen informatica is er voor elk wat wils. Computerinitiatie, Office pakketten, ook Publisher, Illustrator, InDesign, Internet, Multimedia, websites maken met Flash, websites maken met Dreamweaver, ASP.net, digitale fotobewerking met Photoshop, AutoCAD, Inventor 3D, video- en fotomontage met Premiere Elements, After Effects, Windows Vista, Mac OS X, alle nieuwigheden in Vista en Office en tenslotte hardware. Bedrijven of scholen kunnen op Vivo een beroep doen om een cursus op maat te organiseren. Wie niet kan weerstaan aan de geur van vers gebak, moet eens langskomen. We gaan daarvoor 2 soorten deeg nodig hebben. We hebben deeg nodig met cacao en we hebben deeg nodig... Bij Vivo kan je 6 verschillende certificaten behalen. Bakkersgast, broodbakker, banketbakker, ambachtelijk brood- en banketbakker, ambachtelijk chocoladebewerker en ambachtelijk ijsbereider. Er zijn cursussen naaien voor beginners en gevorderden. In de basismodules ontwerp je een barbecue-schort, een strandtas, een schortje en een rok. Wie over meer kennis beschikt, maakt een ensemble op maat. De lessen vinden plaats in een goed uitgerust lokaal waar alle materiaal aanwezig is, van machines tot strijkpersen. Er zijn zowel lessen in de voormiddag, 's namiddags als 's avonds.
Het tweede kansonderwijs biedt mensen die om een of andere reden het diploma secundair onderwijs niet hebben behaald, toch nog de kans een diploma te halen. In Vivo kan je het diploma secundair onderwijs behalen binnen de gekende ASO-opleiding, een tweetal TSO-richtingen of een BSO-richting. Voor het ASO zijn dat de humane wetenschappen, binnen het TSO Secretariaat Talen en Boekhouden Informatica en binnen het BSO Kantoor. Wil je meer informatie over een opleiding in Vivo? Surf dan naar www.cvovivo.be of kom eens langs voor een babbel. Het secretariaat is elke werkdag open van maandag tot donderdag en op zaterdag voormiddag. Tot straks in Vivo!